Friede Kerpel, 13 wedstrijden, 13 overwinningen en nou de 14e keer tegen Johnny Franken. Is dat de moeilijkste tegenstander die je had? Wel, op papier gezien dus volgens een uitslagen denk ik dat het de zwaarste tegenstander is. Hij heeft namelijk een paar jongens van de wereldklasse geklopt. Hij heeft Tommy Hicks geklopt, een Amerikaan die dus tegen Bob Foster geweest is voor de wereldtitel. Hij heeft... Boks Jensen? Boks heeft hij verloren op punten, maar naar het schijnt was hij gewonnen in Kopenhagen. Het was zogezegd een hometown decision. Hij heeft Jensen geklopt, die de tweede verdette is in Denemarken voor de limit. Hij doet dan zijn voornaamste uitslag, denk ik, Mats Hoen met Eddie Duncan. De enige die John Conti klopt, die dankzij wereldkampioen is van de halfzwaarwichten. Jij won al van Capitolin, van Jan Lubbers ook, dus hij is zeker sterker dan die twee mensen. Wel, theoretisch gezien wel. Ik zal nu straks zien hoe het verloopt in de wedstrijd. Misschien ligt hij me goed of niet goed. Het is misschien gemakkelijker over Jan Lubbers of een Capitolin. Dat kan ik op voorhand niet zeggen. Het kan moeilijker zijn. Is het niet gewaagd om nu al Frankem aan te pakken, Freddy? Wel, ik denk tegen een man als Frank omdat ik niets te verliezen heb. Volgens mij brengt het niet veel op van tegen minder gequoteerde boxers te blijven tijd verliezen. Als ik nu Frank klop, is het zeker dat ik voor de Europese titel ga. En voor de Europese titel gaan is tenslotte mijn doel, waar ik alle dagen hard voor train en zo. Dus denk ik niet dat het gewaagd is.